Nou, ik zit hier op dit moment te eindigen in mijn eigen zwetshok. En dat zwetshok dat is om stien en hier is 5 weerom. Toen deze ronde hier bij deze borkerij, barghouderij al je leeg kwam met de bargenvoorgang, toen kwam ik deze ronde leeg. En toen dacht ik, hier wil ik eigenlijk een plakmaatje van mezelf. En onklaaien, zou ik dat zelf eigenlijk mooi vind. En dat ga ik dienen. En dat is dus deze ronde worden het zwetshok. En waarom woon je dat? Nou, ik ben moeder op een poldermoenen hiernaast en dan in de eerste en in de winter dan ga ik die moenen draaien en dan moet je erbij blijven wat het hut waait en zo. En dat die moenen in je draaien, dan ga je er verder geen werk mee. Maar je moet er wel bij blijven, dan zie ik daar op zolder te einde komen zien en dan weer dat toch een eigen plak. En dat eigen plak dat waren nou een keer versterken toen er een man eigenlijk bij me kwam, die maakte wat nog een spannende indruk. En die zei altijd tegen mij, u heeft een eigen plek meneer, u heeft een eigen plek. En daar had ik nou wat er nooit dacht. En toen dacht ik, ja, ik wil thuis eigenlijk echt zo'n eigen plakmaatje. En dat is dan dit zwetshok worden. Want ik ben eigenlijk van mening een man die met een ronde haar, waar hem zelf even weer omloeken kan. Wat zijn ronde is. Om die dingen wat te doen en te beleven en te denken, werd er gelukkiger en gelukkiger mee worden kan. Ik denk dat dat wel wichtig is voor de man. Nou, dit is het oude huisje waar ik op een kolk gebouwd heb. Het schiethuis. Dit broek ik alle dagen nog. Ik al is het zuster jongens, als maar betiet in het zuster om deze tijd, dan steek ik een zwarmlamp op. En dan ging ik uit de huis en dan ren ik naar het huisje op een kolk. Want vroeger als band, toen wenden wij op een eilandje in de Veendorn. Daar was geen elektrisch, geen waterleiding, daar was van alles niks. En dan hier we een huisje op een kolk. En dan gingen we met de vleermoes, de stormlampen, die op petrolie branden, dan gingen we naar het huisje toe. En hier had ik dus, ik werd van hier is 15 waarom zijn huisje op een kolk gebouwd. Ging er weer heen in het zuster met de stormlampen. En dan komen die geuren uit die kolk, die vermengen zich met de verbrande petrolie in de stormlampen. En dat jouwt voor mij een geweldig nostalgisch gevoel, dat vind ik prachtig. De wien die goelt soms hier om huis en heer heen, daar laat er soms sneeuw omheen en toch ging ik er alle dagen heen. Want dat vind ik nou geweldig, om dat eigenlijk weer mee te maken. En dat kan dat moderne concept wat we zelf hier in de gang hadden, die kan daar net ontippen, vind ik. En de mensen in het zwetshok, als die zeiden van we moeten even naar het huisje, wij hebben een huisje. Hey, dan zeg ik, dan stuur ik ze hier al jaar heen. Er is nooit iemand die in een huis maaien om daar naar een knap closet te gaan. Nee, ze moeten hier op het ouderwetse schiethuis op een kolk. Daar moeten ze hun boodschap maar doen. En daarmee is het, moet dat goed wezen. Maar jouw vrouw, die Ja, die net? komt je net. Nee. En daar ben ik maar een heel beetje mensen eigenlijk die dat gevoel wat ik hier bij haar, met mij delen, ja, ze laat het natuurlijk ook wel, maar ach, dat hindert niks. Het is wat apart, het is wel wat aardigs, vind ik zelf eigenlijk. Hè.
Wij zijn hier onderhoud aan het doen, de zaak even met wat opsnoeien. Bij hem groeien altijd naar het lucht. Dus die wil zeker erom rek op. Maar op een gegeven moment ja, moet ik onderhoud aan de paarden gebeuren. En dan moet de zaak wel eens even wat opsnoeid worden. En dat is echt van het winterwerk. En zo gaat iedere jegertijd zag eigenlijk zijn eigen werkzaamheden. Dat is bij mij die dan heel maart begint het breedseizoen, dus dan moeten we net meer in het longen komen. Dan, dat is voor ons de rustigste tijd. En heel juni dat weer aan en dan beginnen onze gemeenwerkzaamheden en onderhoud aan uitzichtheuvels en parken. Dus je bent altijd de boel ontmeten of kappen of ontouwbreken? Ja, dat zou ik het eigenlijk wel zeggen, ja. Lekker in de boetenlucht. Wat was nog meer? En werk je hem altijd together? Of, Ik ben dan bij het geëntje, maar dit is een leerling die Werken en leren. werken en leren. 4 weken werken en dan gaat er 1 week in naar school. Oh ja. Nou ja, naar de Naar de bosbouwschool. Ja, de bosbouwschool. Oké. Ja. En, Dus dan gaat er even een week rustig. Ja. en jouw begeleid hem wat? Ik begeleid hem wat en hij is ook wel even alleen op een paard. Ik Ja. ken hem zelf ook heel goed alleen rijden. Ja. Dus, hij had het wel in hem. Ja? Het natuurbeheer, jawel, ja. Oké. Ja.